Van de morgen werd het al prachtig warm, maar van de middag blijft de zinnen er volop bij. En dat alles met temperaturen tussen de 14 en de 16 graden. De heegste temperaturen in het oosten en het zuidoosten van de provincie. En dan ga ik terug naar de kustgebieden. Daar is aan 12 bij 13 graden. Ja, de wind komt dan uit noordelijke richtingen. Het zeewater had nog altijd een invloed. En het zeewater had een temperatuur om bij de 6 of zo'n graden heen. De noordelijke wind is zwak of matig, krijgt wel een treien. En toch dat het net zo hard waait, kan het ik nog wel eens wat warmer omvielen. Nou, dan joen en vannacht, ja, toch wel kans op groenmist, mist, dichte mist, misschien wel een waarschuwing voor het verkeer. En vooral letterlijk vannacht kan die mist het meest zoek wezen. En dan, de temperaturen de komende nacht zal bij de treien of jouw graden heen. En verderop de provincie misschien wel wat frost onder groen.